Bij het vrije blijft je blik leeg staren naar de oude verf van het plafond dat nooit het mijne was. Zij schuilt nog ergens daar achter het bijna gele wit waar ik je niet volgen kan. Waarom doen wij en uitgerekend hier alsof we kinderen maken? Met spijt en naakt wordt opgestaan om traag de lange trap te nemen. Toch noem ik het geluk, zeg je, uitgeteld maar net op tijd. Bijna beneden, voor ik de laatste tree verkraak. Ik sla twee witte eieren stuk. Jij staart naar je verleden. Ik frat je op met huid en haar en zout. Je puiste niet, je had een vreselijk vel. Was toch gegaan en had mij niet vertrouwd? Dan had ik jou niet moeizaam uitgekoud en was mijn maaltijd geen verkapte hel. Ik vrat je op, met huid en haar en zout. Je billen leken wel op haverenmout. Ik ril er nog van nu ik het vertel. Was toch gegaan en had mij niet vertrouwd. Mijn indigestie heb ik niet verdiend. Je ogen smaken zuur nu ik ze pel. Ik vrat je op, met huid en haar en zout. Je stribbelde zo tegen. Ja, je was echt fel, maar je belandde toch wel in de pan. Was toch gegaan en had mij niet vertrouwd. In jouw gebakken ogen zat ik fout. Nu heb ik spijt van koken met bezel. Ik frat je op met huid en haar en zout. Was toch gegaan en had mij niet vertrouwd. Mijn wereldbeeld is een kathedraal die in de stijgen staat, opgebouwd uit misgeslagen planken. Het bouwwerk, mijn fossiele kracht, schudt door onderaardse toren van weggeroofde schatten. Er vallen stenen van de klokkentorens, stuk voor stuk aannames en tekenen van goede wil. De vierde vaandels met de waarheid zoals ik ze kende, die van democratie in macht en eerlijk delen, zijn gerafeld en geknakt. En de vrijheid die zij riepen is nu slechts een verboden tentje naast een AZC. De misdienaartjes die mijn onschuld waren, zingen vals het hoogste lied. Allemaal wel eens gepakt zijn ze dronken van communiewijn. Nee, het klopt hier van geen kanten. De vredesduiven die versteende heiligen bescheten, stierven in de orgelpijpen. En als de oude organist, mijn taai geweten, zijn werk wil doen, stijgen bloed en veren in roze wolken op naar het brokkelende dak. Lekage laat de engel huilen. Hier loopt het onder. Hier vergaat graf na graf van idealen verzuipt onder de stenen vloer. Onder de voeten van de manke koster die mijn ziel beheert. Die de deur niet eens meer sluit als hij naar huis toesloft en mij in regen achterlaat.